Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Boven komt, ja, en dan worden ja? En als je komt, want dan heb ik hier de plakking ik vrij namelijk. Ja, ik ben Jelle de Jong. Ik ben hier als vrijwilliger in de Rotondekerken verbonden en ik doe eigenlijk alle gang van zaken. Ik ben hier soms koster, ik ben hier soms koffie inschenken, ik maak soms skin. Alles wat me vaak komt, dat doen we. Nog beroemder dan jij. Ja, tot zien jullie bij de Rotonde hier nog in Heerenveen. En daar komt eigenlijk de naam bij. En je mag nou een kop koffie bollen of in de pauze. Het is zo je hem zelf. Rouw, trouwdiensten, in de simmer hebben we toch, zijn de onderwegdiensten en de culturele activiteiten. En er zijn ongeveer 15, 20 per jaar. Het gaat hartstikke goed. We zijn het is nu 3:10 en we zitten voor 75% vol. Nou, wat willen we nog meer? Een concert van familie, Gerrit Breedler. Wat natuurlijk heel mooi is, maar als er s'nachts 40, 50 mensen in het cirkel zitten en ik in een fut en die zeggen van, oh, dit zien is weer heel mooi, geweldig, dat is ook een hele grote voldoening. Zonder de vrijwilligers is de cirkel al een minuut dicht. Dan hebben we helemaal niks meer. Maar wij gaan eigenlijk zelfs overal feesten in. En we zijn eigenlijk nog maar een groep van 3 of 4 mensen die de cirkel proberen open te houden. Dus bij het Nijmegen nodig. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.